Hey, leuk dat je kijkt. Ik ben Grace van Go Crazy en vandaag gaan we verder in de babykamer. Zometeen komt mijn moeder ook langs en die heeft het ledikantje mee. En die gaan we dus ook hier neerzetten en in elkaar zetten. Verder staan de overige meubeltjes zijn nou ook allemaal geverfd en opgeknapt, dus die staan er ook. En ik heb ook echt een super toffe muur nu, wat ik jullie zo meteen ga laten zien. Nou, in deel 1 hebben jullie al kunnen zien hoe wij een kastje onder de schuine muur hebben gemaakt. En zagen jullie ook al de commode in de grondverf. En die moesten dus allebei nog een kleurtje krijgen. En daarvoor wilde ik heel graag een kleurtje die matchte bij dit behang. En toen was ik dus laatst op de Flexa Bloggersdag. En dan gingen we aan de slag met hun nieuwe grondverf en lak in 1. Mooi en makkelijk. En dan heb ik dit leuke tijdschriftrekje gemaakt. En toen ik dat er zo bij hield, matchte dat dus echt perfect. Dus ik heb gelijk meer van deze kleur gehaald. En dan hebben we nou ook de rest van de meubeltjes meegelakt. Kijk. En dit is dus het kastje geworden. Heel mooi kleurgroen. En dit is dus de commode nu. Ik ben er echt zo blij mee. Kijk, je ziet lekker het zonnetje schijnen. Oh. Kijk eens hoe mooi. En kijk, en dit is dus de muur geworden. Een hele pegboard. Ik vind het gewoon echt zo mooi dat het hout terugkomt met het groen. Nou, van de aapjes. Nou, zometeen komt dus mijn moeder het ledikantje brengen. En in dat ledikantje heb ik zelf ook nog gelegen. En mijn zussen ook. En mijn moeder ook. En zometeen dus ook de kleine. En dat vind ik echt super gaaf. En hij is ook in dezelfde kleur als het kastje en de commode. En die gaan we dus zo meteen hier zo neerzetten. Dan aan de andere kant hebben we nog een leuk doe-het-jezelf projectje gecreëerd. En die hebben we al voorbereid. Dus die hoeven we straks alleen nog maar te bevestigen. En dat ga ik jullie dus ook dan eventjes laten zien. Nou, mijn moeder had dus het idee om hier het hout terug te laten komen van die pegboardwand. En om dan hier een boompje te creëren. Dus we hebben nou allemaal stokjes gezaagd. En daarvan gaan we dan een boompje hier op de muur maken. Superleuk idee wat mijn moeder had. En ik ben ook echt heel erg blij met het eindresultaat en hoe het is geworden. En ik vind vooral ook de kapstokjes erbij echt heel erg leuk. En dus ook omdat dus het hout terugkomt weer van de pegboard. Daarna hebben we dus het ledikantje in elkaar gezet. En dat ging echt super makkelijk. En ik wist al wel tegen welke muur het ledikantje moest komen. Maar nog niet precies de positie. Dus we hebben eventjes verschillende posities uitgeprobeerd voor het bedje. En uiteindelijk is dit geworden. Ondertussen heb ik ook nog de deur geverfd. Deze was eerst nog wit. En er was dus echt zo'n heel wit vlak. En dat vond ik dus niet mooi. En ja, het viel ook gewoon enorm op. Dus we hebben hem nou dezelfde kleur gegeven als de muur. En kijk, nu is het gewoon een veel mooier geheel. En ik ben er echt heel erg blij mee. Kijk, daar ben je niet van. Hangt ook al. Daar. Op de commode hoort natuurlijk nog een verschoonkussen of voor mij een verschoonmandje. En verder hebben we al de plankjes en zo voor de pegboard een beetje opgehangen, hoe wij denken wat handig gaat zijn. Ik vind de pegboard ook nog steeds zo gaaf als muur. En wil je nou weten hoe je die ook zelf maakt? Ik zal eventjes de video linken hierboven. Hier. En ook eventjes beneden in de omschrijving. En dan kan je ook zelf aan de slag met zo'n mega pegboard muur zoals ons. Zo, boven het bedje wil ik nog een
een muziekmobiel ophangen. En dan wil ik aan de balk, we hebben hierboven namelijk nog een balk, wil ik met een draadje zo, zodat hij erboven kan hangen. Nou, de babykamer is dus echt bijna af. Er zijn nog een paar kleine dingetjes die ik nog graag wil doen. En daarna moet natuurlijk nog alles gewassen worden en schoongemaakt worden en ingedeeld worden en afgesteld worden. En daarna ga ik jullie absoluut de babykamer laten zien. En kan je daar niet op wachten, doe dan zeker eventjes een duimpje omhoog. Mocht je dat nog niet gedaan hebben, abonneer je dan ook zeker eventjes op mijn kanaal CoCrazy. Voor dit soort video's, woontips en leuke do-it-yourselfs. En druk ook eventjes op dat belletje, want dan krijg je gewoon een notificatie wanneer er weer een nieuwe video online staat. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!